Op mijn 7e waren geel en zwart mijn kleuren. Mijn eerste stapjes in de grote voetbalwereld bij Staatshem. Ik droomde ervan om profvoetballer te worden. Bij Harelbeke en later bij Moeskroen speelde ik voor het eerst tegen ploegen uit de nationale reeks. Bedankt mama voor jouw onvoorwaardelijke steun. Je stond altijd voor me klaar. Dankzij jou stond er altijd gezond eten op tafel. Pépé Roger, je wachtte me elke dag na schooltijd op om me naar de training te voeren. We zaten samen uren in de wagen. Ook toen ik bij Blauw-Zwart ging spelen, was je altijd mijn privéchauffeur. Een opa uit de duizend ben je. Samen hadden we een droom, ooit in eerste klasse spelen. Ja, dat is een droom die uitkomt. En vanaf dat je op dat veld staat, dat toch een beetje zenuw, maar het voelt echt super. In 2011 was ik super trots toen ik bij Cercle in de Jupiler Pro League mijn debuut maakte in de match tegen Charleroi. De protesten van vooral het publiek en de kopbal, Steijnen, Danne, het is 0-1 voor Cercle. Christophe Danne, het clubproduct. En met mijn doelpunt in de derby tegen club sloten de fans mij in hun armen. Toen ik met de bekerfinale tegen Henk speelde, reisden 7 bussen met vrienden en familie naar de Heizel. Jammer dat ik de beker niet in de lucht kon steken. Jij was er toen ook bij, Grigori. Wat mis ik je, vriend. De trofee voor de beste speler van het seizoen, een jaar later, onze droom ging verder. Puntekede voorbij, dit moet het worden! Het is de 2-0 voor KV Kortrijk. Toen ik Davy de Beulen zag scoren in het Huldensporenstadion, droomde ik ervan om ooit de rood-witte kleuren te kunnen dragen. In 2015 kwam ook deze droom uit. Tegen Standaar maakte ik mijn debuut voor KVK. Melissa, tijdens mijn periode bij KVK leerde ik ook jou kennen. Je bent mijn steun, zowel thuis als tijdens de wedstrijden. Ik kreeg uit jouw handen de trofee van de kerel van het seizoen. En dit zal ik nooit vergeten. Toen ik met mijn patatje in het dak van het doel scoorde, kon ik aankondigen dat je zwanger was. Wat was ik trots op je. Een paar maanden later kwam Jerome ter wereld, ons wonder. Scoren in de derby. Een historische reeks neerzetten, samen met onze waanzinnige supporters. Hier ben ik thuis. Samen schrijven we verder aan een nieuw hoofdstuk van onze droom. Ik blijf tot 2024 een kerel.